Zo'n 50 bozemers komen juist naar de kerk om het laatste nijs hoe de brand van Vriendenwieken te jaren. En het nijs is goed. Het scheermaakbedrijf is volle jaar de kleermachine als verwachten, al voor het weekend. We lopen mooi op schema, afhankelijk natuurlijk van het weer. Maar het weer dat speelt ons eigenlijk wel toe, dus dat gaat eigenlijk de goede kant op. Dus we verwachten dat we eind vrijdag gereed zijn en dat we zaterdag laatste dingen nog kunnen doen. En dan hopen we dat we zaterdag hier kunnen vertrekken. Dus voor het weekend, voor de snijn, is bozem weer hindel skiën. Daar gaan we wel vanuit. Daar doen we in ieder geval zeker ons best voor. Zo'n juster binnen alle mensen die ter huis uitmasten weer thuis. Toch leer je de juster jong nog een soort vragen. Bij gelijks kan ik de grient uit mijn tuin nog wel eten. Als er iets niet afgespoeld moet worden, kunt u het beter niet eten. Als het er allemaal goed afgespoeld kan worden onder de kraan, dan kunt u het gewoon rustig eten. En het eten van asbest is vele malen minder gevaarlijk dan het inademen. Het grote gevaar van asbest zit in het inademen van de vezeltjes. Of is de biome nou exkien van asbest? Onze ervaring is dat deze branden niet leiden tot een ernstige bodemvervuiling. Maar bij twijfel zul je moeten onderzoeken. De komende tijd zal het wetenschap nog wel onderzoeken dat virus en sletten extra binnen. De meeste dwarpsbewoners gaan er juist was met een gerecht gevoel naar huis. Stadion is alles nou aardig op rommel. En is het jouw een beetje naar het zin van hoe ze dat dingen hebben? Ja, perfect. Keurig. Hier nu ik nog wat vragen. Zo van, kan ik de appels uit mijn tuin wel eten? Kan ik de aaien uit mijn tuin wel eten? Heb je een beetje goed antwoord gekregen? Ja, absoluut. Ik ken weer in de appel en het aai op zaterdag.